Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkroom. Kinderkroom, ja dit is de kinderkroom. Zing en spring die koeten om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kinderkroom is voor... Goedemorgen fans in Limburg, hier is Jippe en ik heb vandaag 2 pieperige gasten. En wie ben ik dan? Hallo Jippe, bedankt dat ze mij ook introduceert. Leuk. Ha, wem ziet jij? Ik ben Luc Monen. En dich? Schaar Timmermans. Ja, en jij ziet niet zomaar hé, want jij ziet de... Limburgs kampioen van Verderke. Ja, wauw, nog een keer van harte gefeliciteerd. Wie was dat? Heel leuk en heel spannend. Het was leuk om voor al die mensen op te treden. Hé, en wie voerde dat? Heel leuk. En er kwam zo'n rilling door me heen dat al die mensen voor me juichten. Wauw, heerlijk. Ja, als Veldeke de declamatiewedstrijd wint. Ja, jongens en meisjes, dat heb je de vorige week allemaal kunnen zien in die extra lange uitzending. Ja, dan stelt zich het voor, maar weet je wat ook het voorstelt? Mijn videoclipje. En dat is de muziekles van meester Toon. Zo jongelui, hier is jullie onderwijzer Toon Tomaat. En vandaag in de muziekles gaan we het hebben over de kinderkroom en jullie brutale vriendje Jippe. Jippe, tippe, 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 top. Jippe, tuppe, zijn neuspoete kop. Waar drinkt tegen het Limburgs plat? In ieder Limburgs dorp gaat op stad. Kinderkroom, ja dat is de kinderkroom. Zing en spring met moed om, je zit zo in een boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. Ja, hier ben ik al, de allerslimste Jippe met een groot verstand. Ik ben de allerknapste hoe het Limburgse land. Jippe Lintje is mijn allerliefste, het liefst van allemaal. Ik ben op haar verliefd en dat is geen stom verhaal. Jippen is beroemd van Maastricht op Mok. Jippen in een serie op het witte dok. Hij is voor de gemik, voor jong en oud. Soms dan is hij vrek, maar hij doet niet meer squat. Kinderkroom, ja dat is de kinderkroom. Zing en spring weer goed om, je zit zo in een boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kindercultuurprijs, dat is cool, vet en super chic. Net als de kinderkroomsport of wat met ze van techniek. Ieder jaar het KVL kinderkroom playback of het kinderoles. En weet ze, ik heb hier nog altijd broeten in mijn boxentas. Ja, zo is het wel weer goed geweest Jippe. Tot morgen allemaal. Zeg Schraar, wat is Tine Beker eigenlijk? Dat ben ik vergeten, want het staat douche bij ons voor het raam. Och joh, dat heb ik toch ook gezien toen ik langs ging met de motor. Daar ze lekker mee liggen pronken. Ja, maar weet ze wat ook pronken is? Ja, de sport- en cultuurdag in IJs de Margraten op de Cramignon en de Tangram. Doet jij ook wel aan sport op school? Ja, we gaan ook sportdag 1 keer per jaar gaan we vlakbij een veldje bij school en doen we allemaal leuke spelletjes. Cool, en wie zit bij jeugd? We hebben ook sportdag en dat is bovenop de berg bij het hockeyveld. Cool, hé? Ja, dan gaan we nu eens even kijken wie dat gaat op de Cramignon en de Tangram in IJsde. Hallo, ik ben Simona en ik ben Luc. We zijn hier vandaag in IJsde, het zuidelijkste puntje van Limburg. Op deze brede school zitten 2 scholen in één, de Tangram en de Cramignon. We gaan vandaag allemaal dingen doen, zoals sport, cultuur en andere dingen. Kom maar mee. Mark, wat is hier eigenlijk allemaal te doen? Dit is een hele leuke ochtend voor de kinderen van de Cramignon en de Tangram. En het is een grote sport- en cultuurochtend met allerlei activiteiten. En waarom is het belangrijk dat deze dag gehouden wordt? Nou, dat is wel een hele bijzondere dag. Want dit zijn 2 scholen die eigenlijk tegen elkaar geplakt zijn. En die van een sportactiviteit, een sportdag,
één grote sport- en cultuuractiviteit gemaakt hebben voor 2 scholen. We gaan nou even kijken bij de muziek. Nu gaan we nieuwe cultuur leren kennen. Afrikaans trommelen. Hoi, hoe heet je? Wacht. En vind je het leuk trommelen? Ja, heel leuk. Wat vind je er zo leuk aan? Ja, alles. Hoi, hoe heet je? Guido. Vond je het leuk om op de grote trom te spelen? Ja. Wat vond je er zo leuk aan? Alles. Vind je de leraar ook leuk, de meneer die het geeft? Dat was het Afrikaanse trommelen. Nu gaan we naar de gymzaal. Daar zijn groep 1 en 2 bezig met allerlei leuke spellen. Kom mee. Gaan blussen. Vind je dat leuk? En hoe moet dat dan? Je moet met een brandweerslang naar het vuur gaan. En als je het vuurkant om is en er allemaal is geweest, dan ben je klaar. En dan mag je naar het volgende spel. Oh, leuk. We waren net bij sport en spel van de kleintjes. We gaan nu kalligraferen. Weet jij wat dat is? Geen idee. Dan gaan we het uitzoeken. Hoe heet jullie eigenlijk? Nadine. En Luna. Zouden jullie mij kunnen vertellen wat kalligraferen eigenlijk is? Dat is sierlijke letters maken. En wat vind jij daarvan? Ik vind het wel leuk om te doen, leuk om te leren. Leuker dan de gewone les? Ja. Ja, veel leuker. We waren net bij kalligraferen. Nu gaan we naar EHBO. EHBO? Ja, EHBO. Eerst hulp bij ongevallen. Oh, oké. Hoi, hoe heten jullie? Luus. Job. En waarom hebben jullie zo'n ding in gips om? Dat is voor een speciale activiteit van de Cramignan, sportdag. Ja, we hebben hier EHBO-les. En wat hebben jullie allemaal geleerd? De hartslag van, als mensen flauw vallen of iets mee gebeurt, dan weten we hoe we dat moeten doen. En daar ligt een oefenpop. Daar hebben we ook mee geoefend. De hartslag meten en mondbeademingen. En nu zijn we bezig met het verband. Zou je later ook graag dat willen doen wat die meneer nu doet?
Nou, ik denk het wel, vrijwillig. Ik bedoel niet als baan, maar ja, gewoon vrijwillig zou ik het wel leuk vinden. Binnen hebben we al veel activiteiten gehad. Nu gaan we naar buiten, kijken wat daar te doen is. Maar jammer genoeg is het weer niet zo geweldig. En, waar gaan we nu naartoe? We gaan nu naar de sportvelden. Oké. Wat is dit eigenlijk voor een sport? Dit is knotshockey. Leuke sport lijkt me. En jij? Ja, lijkt me ook wel leuk. Zullen we meedoen? Ja, ik ga vragen. Ja, jullie mogen zeker meedoen. Jij krijgt een rode, alsjeblieft. Dankjewel. En jij krijgt de blauwe. Dank je. Heel veel plezier. Wat zijn de kinderen hier nou aan het doen? Ze zijn kung fu aan het doen. Wat is dat? Dat is een zelfverdedigingssport waar je met vechten jezelf kan verdedigen. En wat leren ze allemaal? Ze leren stoten, ze zichzelf verdedigen als ze een aanval krijgen. Ze krijgen trappen. Zo eigenlijk alles de basis van kung fu. Zou je eens voor kunnen doen wat je net hebt geleerd? Ja. Oké, doe maar. Wat ben je hier eigenlijk aan het doen? We zijn hut aan het bouwen van takken. Alleen van takken? En stro. En Luc, wat denk jij dat het wordt? Dat wordt niks. Mijn oma kan het nog beter. Ja. Wat vind jij er nou van? We zitten in ieder geval droog. Wat vind jij nou eigenlijk leuker, school of zo'n dag als deze? Zo'n dag als deze. Waarom? Omdat het leuk is en je hoeft niet te leren. Wat heb jij vandaag allemaal geleerd? Samenwerken, tennissen, voetballen en hutten bouwen. We zijn nu klaar. We hopen dat jullie een goede indruk hebben gekregen van deze culturele sportdag. Wij gaan nu nog even dansen. Tot ziens! Doei! Hey heren, je mag er wel kampioen zien, maar ik ben eigenlijk ook wel heel erg benieuwd naar wat je later wilt huren. Ik wil iets met techniek doen. Ja, en dicht dan? Ik wil wel heel graag profvoetballer worden, maar als dat niet lukt wil ik ook wel heel graag meester worden. Ja, profvoetballer natuurlijk, bij Jeugd in de Turp, bij Roda. Nou, misschien wel een iets hoger niveau. Laat ze dat bij Roda maar niet huren. Pot voor 3 dubbeltjes, maar dan zijn we aan het einde van de uitzending gekomen. Helaas, Paulien. Ja, daar vind ik dus echt niks aan, hè. Maar ja, we zullen toch echt moeten aftellen. Daar gaan we. 1, 2, 3. De kinderkrom is voor dich. Ja, Roda, steek dat maar in haar tas.